Fotograaf en filmer Huub Leufkens heeft op een prachtige manier het landschap van Zuid-Limburg van vlak na de oorlog in beeld gebracht. Maar een landschap zonder lui die er wonen of werken, dat leeft niet. Maar gelukkig heeft Leufkens daar voldoende oog voor gehad en hij heeft zich met name gericht op het boerenleven. In deze aflevering een gesprek met 2 agrarische ondernemers en voorzien wat in die tijdspanne van 60 jaar allemaal veranderd is. Zo worden er vroeger een ganse hoop lui in het veld aan het werken met een peet, met een schoefel en tegenwoordig zuiste als je geluk had, een loonwerker met een groot machine. Jos Brandstich is agrarisch ondernemer, melkveehouder hier in Lemiesch. Hoe is dat om dit beroep anno 2010 uit te oefenen? Ja, dit is nog immer een geweldige uitdaging, maar het is natuurlijk anders dan vroeger. De automatisering, de mechanisatie, het is allemaal veel grootschaliger. Dus de individuele koe heeft meer een plaats op de achtergrond. En de bedrijven zijn al veel meer gespecialiseerd en weer hebben de keuze gemaakt om met melkvee door te gaan. We zijn een klein 10 jaar geleden overgeschakeld op biologisch. En ja, dat is eigenlijk toch weer een andere uitdaging om het te doen zonder dat men kunstmest gebruikt of zonder dat ze gewasbeschermingsmiddelen gebruikt. Is dat wat we moeten verstaan onder biologisch? Ja, in grote lijnen wel. Maar er zijn nog wel nog wat andere eisen. Hè. Er mag sowieso minder mest gebruiken, maar bijvoorbeeld ook aan de stalruimte, het vloeroppervlak, dat soort dingen. De geneesmiddelen mogen zich minder gebruiken, dat soort dingen. In grote lijnen is het vooral minder of geen kunstmest en geen bestrijdingsmiddelen. En het vloeroppervlak wat ze noemen, heeft dat te maken met meer vloeroppervlak per koe of de vloerbedekking? Ja, allebei. Inderdaad, er wordt een groter oppervlakte per koe gewenst in de stal. Er wordt ook geëist dat de koeien in de zomer de wei ingaan. En inderdaad, het vloeroppervlak in de stal, dat moet minstens voor 50% dicht zijn, dus geen roostervloer. Je hebt gekozen voor een nieuwe stal met robots, met melkrobots. Je hebt altijd begrepen dat de koe zelf kunnen kiezen wanneer ze gaan voor te melken. En hoe wil ze de koe, wie ze zei, in dit kader naar buiten jagen? Zijn ze dan niet te wijd verwijderd van de robot? Ja, dat kan een probleem zijn. Maar we hebben het geluk, we hebben hier anders stal over een klein 30 hectare waar we met de koe naartoe kunnen. Dus we zijn wel van plan om de koe in de zomer gewoon wat dagen nacht naar buiten te doen. En dan kunnen ze met een separatiehekje, kunnen de koe geselecteerd worden, die koe die gemolken worden, die moeten eerst langs de robot en de koe die gemolken zijn, die kunnen de wei in. Bij zo'n melkrobot gaat de koe op een weegvloer staan. Door het centrale weegpunt te bepalen, kan de arm de positie van de dier en de udder volgen. En voor een optimale vuurbehandeling is het buischelen van de udder en de duimen van groot belang. De koe wordt zo optimaal gestimuleerd om de melkgiften te doen. Buischelen staat ook garant voor een optimale reiniging en voor een stimulatie van de duimen en van de udder. En met behulp van infraroodstraal bepaalt de robot precies hoe de duimen zich bevinden. De melkrobot herkent de koe door de halsband en sluit alle productiegegevens op. De boer monitort de prestaties met een computersysteem. En doordat de koe dikker per dag gemolken kan worden, wordt de productiviteit beter. De koe bepaalt helemaal zelf wanneer ze gemolken wilt worden. Ja, dat apparaat dat werkt 24 uur per dag. Ja, en voor zelf in principe neem je bieten in. Dus ja, wat dat betreft is er weer een stap vooruit. Ik moet zeggen, de koeien in de stal die zijn er makkelijker en vlotter aan gewend dan ik zelf. Joh. Ik ben echt nog aan het zoeken. We zijn nu 4 weken geleden omgeschakeld naar de melkrobot. Ik ben echt nog aan het zoeken om mijn ritme te vinden.
Joost, houden ze het over bedreigingen die in de agrarische sector spelen? Wat bedoelt ze daarmee? Ja, ik denk dat de grootste bedreiging op het ogenblik is dat de markt vrijer wordt. Dus we moeten gaan produceren voor de wereldmarkt. De quotering wordt afgeschaft. En dan de bedreiging kan zijn dat de melkprijs helemaal onderuit gaat. Dus dat verhoogt dat de inkomsten duidelijk minder worden. Van de andere kant ligt er ook wel weer een kans, want we kunnen vrij produceren. Dus wat dat betreft ben ik wel de voorstander van afschaffing van die quotering. Maar ik hoop wel dat de melkprijs enigszins in de been blijft en dat we kunnen concurreren. Er ligt hier met die bedrijven een prachtig natuurgebied. Maar ik kan me voorstellen dat de natuur om zich heen en het milieu ook een bedreiging kunnen zien. Ja, en de natuur kan in die zin een bedreiging zijn, omdat er nogal wat gronden verworven worden door de natuurinstanties. Onder andere de ecologische hoofdstructuur. En dus wat dat betreft zijn de grote concurrenten op de grondmarkt. Maar van de andere kant liggen er ook weer kansen. Dus we kunnen beheersvergoedingen opstrijken. We krijgen vergoedingen voor het onderhoud van hagen en graften en zoiets. Dus het zijn niet alleen maar bedreigingen. Ja, en het is bovendien een gegeven tegenwoordig. Dus we moeten maatschappelijk verantwoord produceren. Ja, en dat proberen we ook als melkveehouders en misschien als biologisch melkveehouder dat dan nog een steentje extra deze. Dit Limburgse meisje brengt de koeien uit de stal naar de weide. De boeren en het boerenleven het Leufkens voor een groot deel gefilmd in het gebied wat we kennen onder de naam de Vijfboender. Dat ligt grofweg gezegd tussen Eitenaken en Ubaksberg. De Ruud Schillings is in dat gebied melkveehouder. Wie is het om in de Vijfboender die bedrijf te hebben? Ja, vroeger was het links en rechts van de Vijfboendersweg, wie ze mij verteld hebben, aan allebei de kanten, graften en weilanden en nu zaten we aan alle twee kanten melkveehouder, maar dat is met uitgestorven en ook met de ruilverkaveling 35 jaar geleden is aan de westkant heel veel akkerbouw gestart. En aan de zuidkant ging dat niet, omdat er graf zout. En er zijn dan nog enige blijven melken en de huur vier dan bij hier ongen. Maar dan hebben ze toch gehad langs de weg, langs die 5 kilometer, 5 bunder. En vier moeten dit wat niet te ploegen is, dan toch maar in wij blijven houden. Het is niet te plogen vanwege die graften, vanwege het stiele gedeelte, zeg maar. Vanwege de graften, het stiele gedeelte en ook vanwege de grondsoort. In zo'n plaatsje zit maar 5 centimeter grond en eronder zit mergel en kalksteen. Dus dat kan ze eigenlijk gaan niet ploegen, dat zit ze alleen maar in de steen. Het zou goed zijn voor wijnbouw, eventueel. En dat is hier, hè? Dat is ook. Heb ze zelf nooit gedacht om druiven aan te planten?
Nee, ik kom nu bij de keuken en daar heb ik mijn dingen en ook hobby. En ik vind dat ja, gewoon het schoonste met vier en veldwerk. En het dag in dag goed tussen die wienerranken zo, daar heb ik niet zoveel. Inmiddels wie het niet alleen maar in Zuid-Limburg wien verbood, maar in gans Nederland. Zuid-Limburg moet vooral beschouwen als de bakermat van de zogenaamde Nederwijn. Door de geografische ligging, door mergel in de bodem en geholpen door het klimaat is wienbouw in Zuid-Limburg heel goed mogelijk. Steeds meer professionele wienboeren zorgen inmiddels voor een productie van meer dan 75.000 flessen. En in oktober is het dan ook een drukte van belang tussen de wienranken. Er moet geoogst worden en het vinificatieproces dat dient zich aan. In ons gebied de Vijfboender vingen we sinds 1991 wijngoed Vromberg, dat een oppervlakte bestriekt van 3 hectare. Maar aan de overkant van de weg daar hebben ze dus veel akkerbouw. Wie is dat grond? Is dat erg vruchtbaar? Dat is de heel vruchtbare lusgrond. Het is alleen ja, één probleem, dat erosiegevoelige van die hellingen. En dat is dan door ja, hoe moet ik het zeggen, de niet kerende grondbewerking en die bodembedekker inzaaien. Zo het is dat toch wel behoorlijk nu binnen de perken dat het de goede grond afspeelt. En zo te zien vingen voor ogen de toekomst ook boeren in de Vijfboender. Dat is wel hier naar Paul in de Maastricht en dan zag dat nog Boel de Malais, hè. Ja. Maar dan moeten ze in Maastricht komen. Ja. Ja. En een vlaai was niet duur.